Bij een brand in een seniorenappartement in Landgraaf is de bewoner van dat appartement om het leven gekomen. Het was woensdag al later per avond toen de brand uitbrook in dit appartementencomplex voor senioren in Landgraaf. Toen de brandweer arriveerde, sloegen de vlammen al uit het appartement op de derde verdieping. Meteen werden er nou groot alarm geslagen. Alle 48 appartementen moesten ontruimd worden door de brandweer. Maar voor de bewoner van het appartement waar de brand was uitgebroken kwam alle hulp te laat. Er werd nog een traumahelikopter ingeseind en die is uiteindelijk niet meer doorgekomen nadat bleek dat de persoon in de woning was overleden. Een tweede bewoonster van het complex kreeg rook binnen en is ter plaatse door ambulancepersoneel beheerd. De andere bewoners kosten zich allemaal op tijd in veiligheid brengen. De bewoners zijn tijdelijk in de buurt opgevangen. We staan op de Kerkstraat in Landgraaf. Daar heeft vanavond een korte, maar hele felle, hevige brand gewoed. Die is uitgebroken op de derde etage van een appartementencomplex van 48 appartementen. Daar woonden over het algemeen wat oudere bewoners. De bewoner van het pand waar de brand is uitgebroken, die is helaas daarbij om het leven gekomen. Een andere vrouw die had wat veel rook ingeademd, die is ter plekke behandeld en die hoefde gelukkig niet naar het ziekenhuis. Dat pand is volledig uitgebrand van de binnenkant. Een aantal aangrenzende panden hebben ook wat schade opgelopen. Nou, vervolgens moet ook in het rest van het gebouw over gaan meten of er geen verhoogde CO aanwezig is. Dus mensen kunnen pas terug als de situatie echt veilig is. De brand was heftig geweest, maar was ook snel geblust. Ongeveer een uur na het uitbreken van de brand kon het zijn brandmeester alweer gegeven werden. Het appartement dat in lichterlaaien sting is volledig verloren gegaan in de brand. En de omliggende appartementen hebben rookschaaien opgelopen. De bewoners mochten pas weer de volgende ochtend terug naar de woning.